in om alle festiviteiten op poten te zetten. De directeur van het evenementenbureau had eerder al de wens uitgesproken de festiviteiten te mogen organiseren. Op een hele mooie avond, ergens 4 jaar geleden in de zomer, kwam ik bij Loetje vandaan, had een aantal glazen wijn gedronken en zat in mijn portiek, zo eens te genieten van die buurt en dacht ja, dit is zo'n waanzinnige mooie buurt. Hier is alles, culturele centra, prachtige restaurants, mooie winkels. En toen dacht ik, ja, daar moet eigenlijk iets mee gebeuren. Een jaar lang was het evenementenbureau bezig met de voorbereidingen. De dag zal vooral een cultureel historisch karakter hebben. Zo zullen er acteurs, verkleed als onder meer Van Gogh, Rembrandt en Van Baarle rondlopen. Ook zijn er culinaire hoogstandjes en sportdemonstraties. Verder zal er 's avonds een groot optreden plaatsvinden dat nog geheim is. 100 jaar geleden heeft er hier iets plaatsgevonden wat we eigenlijk gaan herhalen. Op hetzelfde moment, maar dan 100 jaar later. En dat wordt een... Klinkt geheimzinnig. Ja, klinkt geheimzinnig. Ik mag daar ook niet veel meer over zeggen. We zullen in ieder geval een heleboel mensen aan meewerken. Joop van Ende heeft daar ook zijn theaterproductiekantoor en zal ook een rol daarin spelen. Dus men kan tussen 5 en 6 een heel mooi programma verwachten. Tijdens de opening wordt ook een boek met foto's van de verbouwing van het Museumplein gepresenteerd. Fotograaf Siebe Zwart maakte foto's van het oude Museumplein, de verbouwing en het nieuwe Museumplein. Zelf stond Zwart in eerste instantie nogal kritisch tegenover de verbouwing. Ik heb wel een zekere nostalgie met betrekking tot de kortste snelweg van Nederland die midden over het plein liep. Ik ben een erg grote liefhebber van de stad en nu is het eigenlijk in plaats van plein meer parkachtig geworden. Op zondag 22 augustus wordt het plein officieel geopend. De festiviteiten zijn voor iedereen gratis toegankelijk en duren de hele dag. Tulpen uit Amsterdam, wie kent het niet? Toch weten maar weinigen dat de schrijver van dit lied